moeten we daarna ook heel netjes gaan eten natuurlijk. En niet smakken en zo. Ed was ook gewoon verlegen eigenlijk. Hè. Eerlijk, jij was best wel verlegen. Nou, niet verlegen, je was gewoon overrompeld of zo. Ja, ik dacht, wow, wat is dit? Nee, dat heb ik niet zo heel terwijl... vaak. Nou, vertel, wat vind jij nou het meest irritant? Eigenlijk dit, wat je nu aan het doen bent. Eten. Oh. Dan kan je gerust in de tuin zitten. Ja, eerlijk. Zou ook wel tof zijn, toch? Nee. Twee van die kleine jongetjes nog bij of zo, weet je? Twee van die ukkies. Als ze dan net zo gemakkelijk zijn als Charlie, dan komt alles goed. Maar wat gaat. Ja, je kijkt naar een mukbang. Super leuk dat je kijkt. Ed en ik gaan samen dus deze mukbang filmen. Ik heb het nog nooit gedaan, maar ik ben helemaal enthousiast. Ik vind het helemaal leuk. Want hoe relaxed is het dat je gewoon in de pauze allemaal lekkere dingen hebt gehaald. En dat nu gezellig samen kan eten. Onder het genot van een vragenronde. Want ik had namelijk een sticker op Instagram gepost. Waaronder je dus vragen kon stellen. En die zijn er heel veel binnengekomen. Dus ik zou zeggen, kijk lekker gezellig mee naar onze mukbang. En wij gaan al jullie vragen beantwoorden en lekker eten. Oké, ik zou bij God dus niet meer weten wat we allemaal besteld hebben. In ieder geval... Een hele tas vol. Een hele tas vol. Een sapje. Dit. Soep. Ruikt heel lekker trouwens. Ruikt heel lekker. Heel zout wel, maar goed. Soep. Een ertessoepje. Een broodje. Dit is een soepbroodje. Adam, staat erop. Een soep. Oh. Kijk eens. Ja, we hebben zelf even 10 broodjes. Een broodje, je moet wel goed kunnen zien natuurlijk. Met iets van saté of zo, was het geloof ik. Saté, ijsbergsla. Lekker! Ik heb echt trek trouwens. Ik ook. Zeker als het zo ruikt. Oh. Nou, daar staan we dan. Hè? Heerlijk, helemaal zin. Ik ga zo de vraag beantwoorden, maar ik wil eerst weten wat we allemaal hebben. Broodjes gezond. Dit was trouwens op een industrieterrein. Dit is een broodje met zalm. Zalm? Heb je zalm besteld? Heb je dat besteld? Oh, is niks voor mij. Ik hou helemaal niet van zalm. Nee. Daar mag jij me op hebben. Nee, nee, ik hou er wel van. Broodje met kip, kaas. Oh, lekker tomaat. Je hebt echt heel veel broodjes besteld. En, ja, ik weet het. Ik heb hier nog eentje. Ik heb echt heel veel. Een club vega. Maar het idee van een mukbang is dus dat je heel veel gaat eten, toch? Ja, en jij vond het nog wel... Ik ga niet een mukbang doen met drie dingen, dus... Dit even allemaal weg. Check dit dan. Oh, lekker. Het zit er al op. Laat even zien. Een maisbroodje met kaas. Oh, even die koffie weg. Ed drinkt altijd koffie in de auto. Ja. Oké. Lekker. Waar gaan we mee beginnen? Was dat het? Ja, volgens mij wel. Ik heb niks meer in die gezond. Tas. Gezond. En wat was dat? Ik ga toch maar beginnen van een broodje zalm. Oh, lekker jongens. En nou moet ik gaan eten, hè? Dat hoort zo toch, bij de mukbang? Ja, wat dacht je dan? Niet ja, ik vind eten. Dat nog heel apart of zo, dat ik dan moet oh, gaan... dit zijn ook gewoon drie boterhammen. Moet je kijken dit. Dit is toch te lekker. Tomaat. Ik weet niet wat er allemaal op zit, maar het is in ieder geval ziet het er goed uit. Moeten we dan ook heel netjes gaan eten natuurlijk. En niet smakken en zo. Nee. Lekker. Ja, hè? Nee. Moet je kijken. Trouwens, super veel vragen gekregen. Dus ik ga er zo meteen even bij pakken. Deze week dus geen weekvlog. Want ik dacht, het is wel leuk om gewoon even een keertje iets anders te doen. En we zijn echt mega, mega druk geweest de afgelopen tijd. Vooral natuurlijk omdat we vakantie hebben gehad. Maar oké, dat klinkt raar, maar we zijn dus druk geweest omdat we vakantie hebben gehad. En dan moet je van tevoren en daarna altijd extra hard werken. En vandaag, als jullie dit kijken op zondag 3 januari, is het de laatste dag dat je jezelf aan kunt melden voor het 6 weken afvalplan. Ik dacht, zeg het er even bij, voordat je dadelijk te laat bent. En dat zou echt super zonde zijn. Dus daar zijn we heel erg druk mee geweest. En vandaar dus geen weekvlog, maar gewoon een mukbang. Die we wel onder werktijd opnemen. Dat dan weer wel. Oh, lekker dit, hé. Ja, ik vind het wel een heel goed idee. Ja. Normaal gingen we ook wel eens één keer in zoveel tijd lunchen. Ja. Dat, op woensdag deden we dat dan, als jouw ouders aan het oppassen waren. Klopt, ja. En nu doen we gewoon een soort van lunch in de auto. Van de eerste vragen trouwens. Sorry, het zit echt van alles tussen mijn tanden. Kijk hoe lekker. We gaan ettensoep. Oh, lekker.
Het is nog wel warm. Ik had een lepel in mijn tas gedaan. Waar is je tas dan? In je achter. Maar ja, hoe je die gaat vinden weet ik niet. Of in die tas, dat kan ook. Hm. Ik heb altijd twee tassen helemaal vol. Het irriteert zich kapot eraan altijd. Alles valt als half uit. Heel die tas is volgepropt met spullen. Ik vind het hele mooie tassen. Alleen jij stopt er altijd alles in wat ook gewoon kapot kan gaan. Ja, dat is waar. Zoals een laptop die ze dan erin flikken. Maar goed. Ja, maar dat ik heb wel een lepel. Maar een van de vragen was dus. Wat ga je als eerste doen als dadelijk de coronacrisis voorbij is? Een goede vraag. Ja. Ja. Wat ga je als eerste? Ik wil alles weer doen. Ik heb zin om uit eten te gaan. Nou, laat het zo zeggen. Ik heb vooral heel veel zin om gewoon eindelijk een keer weer niet na te hoeven denken over afstand houden, je handen schoonmaken, niet met een groepje mensen bij elkaar staan. Daar heb ik nog het allermeest zin in. Dus bijvoorbeeld winkelen zonder dat je ergens over nadenkt. Uit eten gaan. Ja, ik vind hem een beetje... Ja, hij is wel lekker, maar hij is wel een beetje flauw. Oh, vind je niet? Wel lekker. Hmm. Op vakantie gaan. Ook van die dingen waarvan je denkt van ja, ik heb daar gewoon zin in. Ja, dat is eigenlijk wel waar ik het meest zin in heb. Ja, dus gewoon lekker in je zwembroekje op het strand. Gewoon super chill. Ja. Maar wat jij zegt, ik denk dat dat het misschien is. Gewoon het niet na hoeven denken over aanpassingen. Hmm. Ja. En dat als je dan dus vakantie hebt, dat je dus ook uit kan rusten. Want nu hebben we dan met de kerst een week vakantie gehad, maar eerlijk. Nou, we hebben gewoon een combinatie gemaakt van... Ja. Weet je, dat was ook echt de eerste week dat je gewoon helemaal... Of de eerste, dat je helemaal niks meer mocht, hè? Dat alles natuurlijk bijna op slot zat. Maar is het dan echt vakantie? Nee. Nee, zeker niet met drie kinderen. Nee. Het enige chillen was dat ik gewoon af en toe in de ochtend gewoon helemaal niks deed. En dat voelt dan een soort van als vakantie, maar... En ze hebben ook alle drie nog een sprongetje tegelijk. Kutsprongen. Pardon, piep. Ja, die sprongetjes zijn echt heel heftig. Hè? Ze hebben het ook altijd tegelijk. Hè? Als Bobby het de ene week heeft, en sowieso Charlie, dan weet je zeker bijna de week andere daarna. Week, echt een En Ramos heeft het gewoon non-stop. Ja. Dus ja. Het zijn gewoon drie boterhammen eigenlijk, hè? Ja, ik wou net zeggen, ik denk dat jij na deze boterham echt niks meer hoeft. Hij ziet er wel heel lekker uit, echt. Ja. Ik wil alles eten, dus... Beetje soep? We splitten gewoon even. Zal ik even een vraag pakken? Pak jij even een vraag. Dan ga ik ondertussen aan jouw broodje verder zitten eten, hè? Ja. Ik vind het wel lekker, hoor. Ja? Ja. Net gewoon slaap maar. Waar is eigenlijk mijn telefoon? Oh, hier. Even kijken. Vraagstickertje. Lekker, hè? Instagram. Super veel vragen gehad. Even erbij pakken. Hoe komen jullie aan ontspanning? Niet. Gewoon niet. Nou, de grap is dat je daarover na moet denken, omdat je moet het echt een soort van bijna plannen. Ja, heel erg. Dat gaat niet vanzelf. Mm. Wij zitten soms in een bepaalde... Eigenlijk vind ik op kantoor soms bijna best wel ontspannen. Omdat je dan gewoon eventjes niet allemaal dingen aan je hoofd hebt. Kindjes die constant met je in de weer zijn. Ja, terwijl je dan super hard moet werken. Ja, eigenlijk is... Ja, maar dat voelt heel wel krom. Een soort van heel... heel ja, weet je? De combinatie van werk en kinderen op dit moment is gewoon lastig. Warm, hè? Ja, heel warm. Ja. Dus de ontspanning is vrij nihil, maar dat komt ook omdat je helemaal niks kan. Kijk, normaal gesproken zou je nog zeggen van ik ga oppas regelen en ik ga dit doen of ik ga dat doen of ik ga dat doen. Maar je kan dus niks, dus dan is er ook niet echt ontspanning. En als je dat dan regelt, vorige week hadden we dus eindelijk dat we de kindje alle drie bij mijn ouders gingen slapen. Heb je wel gezien als je de vorige week vlog hebt gezien. Werd Ramos ziek. Echt. Precies ook, want hij is eigenlijk bijna nooit ziek. En precies op dat moment werd hij dus echt ziek en moest hij naar huis. Vet zielig natuurlijk, maar ja, voor ons ook helemaal... Dat ging onze date night, een date dag. Ja. Oké, kan dit hierin? Ja. Oh, dat past nog ook. Ideaal. Even kijken. Oeh, wat een vragen. Even kijken, wat is leuk om te beantwoorden.
Hoe hebben jullie elkaar ontmoet en hoe lang zijn jullie samen? Hoe lang zijn we samen? 7? 8? Nee, ik weet niet precies. 7 of 8 jaar inderdaad. Even in april. Zoiets. Volgens mij april nu 8 of 9 jaar. We hebben geen officiële datum eigenlijk. Ja, ik zeg altijd 1 april. Oh ja? Ja. Oh, oké. Okay. Ik was toch hier naar de foto's. Ooit een keertje, maar dat klopt volgens mij niet helemaal. Maar ik weet het niet meer precies. En we hebben elkaar in Haarlem ontmoet, want wij woonden allebei in Haarlem toen. En ja, we hebben elkaar via een gezamenlijke, nee, niet een gezamenlijke vriendin, een vriendin van mij, die hij dus wel ook kende. Daar, zo hebben we elkaar ontmoet. Het was heel leuk. Het was liefde op het eerste gezicht. Eerlijk. Het was helemaal flabbergast toen ik jou voor de eerste keer zag. Ed was ook gewoon verlegen eigenlijk. Hè. Eerlijk, jij was best wel verlegen. Nou, niet verlegen. Je was gewoon overrompeld of zo. Ja, ik dacht, wow, wat is dit? Nee, dat heb ik niet zo heel terwijl vaak. Terwijl... Nou, zeggen, hoe ga ik dat zeggen? Ik heb eigenlijk nooit dat ik me helemaal oncomfortabel of ongemakkelijk voelde. De eerste keer dat ik jou zag, wist ik dat ik jou echt zo zag dat we echt op date gingen. Want dat was het ook. Hè. Ik had niet zo vaak dat ik zo echt een date had of zo. Dus dat ik bij jou aan de deur kwam. Jij deed het gewoon zonder daten. Ja, bijvoorbeeld. Nee, maar dat kwam ik jou gewoon ik kwam jou gewoon ophalen vanuit huis. Je ging achteruit op de fiets. Ging naar de stad. Zijn we beland in de Polo Bar, hè? Ja, Polo Bar in Haarlem. En toen hebben we wijntjes gedronken. Was op maandagavond, hè? Oh, zo lekker, dit. Ja, heel lekker. Ik hoor het. Het heeft een smak. Was op een maandagavond, volgens mij, hè? Gewoon door de week. Studeerde ik toen nog, ja. En toen hebben we een borrel gedronken met z'n tweeën. Misschien kun je vertellen wat jouw eerste maaltijd was die je voor mij ging koken. Wat was dat? Zoete aardappel? Met kabeljauw. Jij vond het niet zo, hè? En boontjes. Ja, ik zat toen ik hou niet zo van vis. Gezonde vibe, zeg maar. Ja, zoete aardappel vind ik wel lekker en boontje ook, maar... Maar jij vond het niet super. Maar volgens mij vond je het wel leuk dat ik voor je kookte, toch? We houden gewoon niet zo van vis. Maar dat was volgens mij onze derde date of zo. Ja, klopt. We hebben ook nog samen goede tijden gekeken. Ja? Oh, ja. Dat was de tweede, een van de twee. Ed onthoudt altijd alles en ik vergeet altijd alles. Ja, precies. Voor de lange termijn, niet voor de korte termijn. Hoe houden jullie relatie in balans, zakelijk en privé? Ik heb heel veel vragen over... Zakelijk en privé en hoe je dan zeg maar samen kan werken. En hoe dat is om dan overdag samen te werken en dan 's avonds een stel te zijn, zeg maar. Ja, ik voel daar niet echt alsof dat anders is overdag ten opzichte van 's avonds, zeg maar. Het is niet zo dat wij, als we naar het werk gaan, dat we collega's zijn. En dan na het werk ineens niet meer collega's zijn en liefdespartners, toch? Ik vind daar niet dat we daar... Het is bij ons een soort van verwoven met elkaar, zeg maar. Ja. Dus werk-privé, dat loopt ook wel heel soort van door elkaar heen. Ja. Ja, heel erg. Het is ook bijna niet te scheiden, maar het is ook een soort van bijna een... Ja, je zou het bijna zeggen een soort van leefstijl kunnen noemen. Ja. Ja, dat het een soort van... Het sparren met elkaar, dat gebeurt soms ook onder de douche, terwijl we s'avonds niet aan het werk zijn, bij wijze van. Mm-hmm. Kijk uit dat het niet valt. Ah, ja. Lekker deze, hoor. Ja, trek, hè? Hmm. Ja, ja, dus uiteindelijk is het denk ik, ja, hoe dat doen? Ja, ik heb daar niet echt een antwoord op of zo, gelijk, van hoe we dat precies doen. Het gaat gewoon vanzelf. Ja, dat is het misschien ook. Het is een soort van, vanuit natuur dat het zo is gegaan en dat het ook nog steeds zo gaat. Ja. En wij ervaren allebei alleen maar positiviteit van en ook geen hinder of zo dat we... Nee, helemaal niet eigenlijk. Ik vind het juist heel fijn om met Ed samen te werken en... Ja, wij horen heel vaak van, ook snap je dat je samen kan werken met je partner? Of hebben jullie dan, is dat niet moeilijk? Heb je dan... Maar wij hebben dat helemaal niet, zeg maar. Als we ruzie hebben, dan is het altijd privé. En we hebben nooit ruzie om werk. Nou, als we al woorden hebben of discussie of ruzie, dan zijn dat ook echt super kleine dingen. Wat zou die man nou denken die hier langs loopt? Ja, dat weet ik niet. Ik denk dat hij ook een broodje wil misschien. Ja, we hebben genoeg. Ja, ik kan er zo één krijgen. Maar als we discussies of ruzie hebben... We gaan het eigenlijk nooit over werk. Toch? Terwijl we één gezin zijn. Ja, best wel eigenlijk, ja. We hebben ook allebei wel een bepaalde kijk erop die echt wel echt naast elkaar of een soort van hetzelfde is eigenlijk. Dus ook niet dat daar een verschil in zit. Ja. Dus dat scheelt ook natuurlijk. Maar vanmorgen bijvoorbeeld toen we stonden te douchen, al dan niet dat jij dan voor de spiegel blijft staan terwijl je weet dat ik er langs moet, weet je wel. Terwijl we allebei haast hebben, heel vast geslapen heb ik dan. En dan gaat zij Hij is altijd heel chagrijnig 's ochtends. Nou, niet chagrijnig, maar niet zo aan eerlijk als jij. Eerlijk is eerlijk. Maar jij bent 's avonds gewoon eerder moe en ik ben 's ochtends echt zo'n soort van dat ik wakker... Ik moet even ontwaken, ik moet eerst gewoon lekker even een koffietje hebben voordat ik helemaal weer...
Ja. Ja, en jij kan wel, en dan ga je in de weg staan en dat soort dingen, weet je wel. En dan komt jij dan helemaal vrolijk bent en ik ben echt een soort van, ja, een slow starter. Nogal. Dat is echt zo. Ook een vraag was, waaraan irriteren jullie het meest aan elkaar? Nou, vertel, wat vind jij nou het meest irritant aan eigenlijk dit, wat je nu aan het doen bent. Eten. Oh. Ik moet me echt inhouden om er niks van te zeggen. Ja? Hij zit ook vol na, je hoort het misschien niet op beeld, maar hij zit vol na te smakken. En hij zit pal naast mijn oren. Waar ik me aan irriteren, als wij s'avonds op de bank zitten en jij geen yoghurt eten. Nou echt, dan kan je gerust in de tuin zitten. Ja, eerlijk. Echt verschrikkelijk gewoon. Maar dat ligt denk ik niet. Ja, maar aan... je moet er gewoon eten. Ja, dat maakt gewoon geluid. Ja, sorry. Ja, maar het ligt ook bij mezelf. Het is niet jouw ding, het is mijn ding, dat ja, weet absoluut. Ik. Alleen toch irriteren me eraan. Ah, oké. Kijk, als ik nu naar ga luisteren, dan denk ik, oh. Wow. Ik had het gisteravond ook, maar daar heb ik er niks van gezegd. Nee. Waar irriteer ik me aan? Niks, want jij bent eigenlijk echt zo'n perfect persoon waar je gewoon niks aan kan irriteren. Ja, wat is een ding waar jij aan irriteert me? Weet je waar ik me altijd kapot aan irriteer? Oh, toch wel. Ja. Aan het feit dat Ed altijd net doet, s'nachts, of dat hij slaapt als de kinderen huilen, of wakker worden, of een tutje kwijt zijn, of dat. Dan doet Ed altijd net of hij helemaal van de wereld in slaap ligt. En dan ga ik er dus uit. Ik denk zo. En dan zegt hij de volgende dag tegen mij, ja, dan moet je me maar wakker maken. Ja, weet je hoe dat komt? Ik lig gewoon net iets verder weg van de kinderen. Ja, dat is één. En weet je wat het is? Als jij aan de ene kant ligt, je slaapt er gewoon op. Kijk, als wij de afspraak maken, bijvoorbeeld als het weekend gebeurt, doe jij het vannacht? Ik noem maar iets, dan doe ik het. Mm-hmm. Ja. Maar dan blijf jij ook gewoon ijskoud gewoon liggen, want dan ben je gewoon... Ja, maar dan betekent dat als ik de verantwoordelijkheid heb, mits ik het uitbesteed aan jou. Nee, maar het is niet dat ik er s'nachts niet uit ga, maar niet zo vaak als jij. Ik ga ook niet voor elk wisselwasje eruit. Als ik hoor, dan denk ik niet gelijk, wel laat ik eruit gaan. Dan denk ik, nou, laat maar heel even kijken wat er gebeurt. En, jij denkt, en ik slaap, het is in mijn onderbewustzijn. Ja, ik ook. Ik registreer niet alles zo als jij. Jij slaapt gewoon lichter, dat is het. Ik slaap gewoon vaster. Ja. Mijn diepe slaap is gewoon dieper. Goed verhaal dit. Wat is je favoriete drankje? Bier. Nee. Ja, ik hou gewoon echt van... Koffie? Nou, het ligt wel aan momentum. Ik ben wel echt een koffiefan, maar ik vind gewoon echt een lekker glas bier of een... En het flesje moet groen zijn, hè? Dat is dan ook weer zo'n ding. Hè? Hij moet alleen drinken bier uit een groen flesje, niet uit een bruin. Ja, ik drink het wel, maar ik vind het lekkerder. Oh, er zit ook lekkere saus op, hè. Nou, er zit heel veel mayonaise op. Maar ja. Nou, doen we gewoon vandaag. Maar dat vind ik bier en koffie. Ja. Ik ook, koffie. Ja, jij bent echt ook wel koffiefanaat. Hè? Koffie, ja. Dat is ook veel, wil jij dit ook nog? Nee. Een beetje anders, want als ik dit helemaal alleen heb, wil ik de rest niet meer. Ik ben nog bezig met de andere broodje. Het is echt te lekker dit, kijk. Oké. Maar, wat is jouw favoriete drankje dan, behalve dan koffie? Koffie. Wijn, of niet? Ja. Hoeveel wijn drink ik in een week? Nee, niet zoveel. 1 of 2 glazen. Nou. Ja, meer niet. Ik vind het wel heel lekker, maar ja. Oh, het is wel een vers sapje. Ik dacht hij is niet vers, maar is wel. Ook een vraag was iets over eten, zag ik voorbij komen. Even wachten. Ik zag net eens in de flits of wij nooit vlees met aardappelen en groenten aten. Oh ja, grappig. Koken jullie ook wel eens gewoon eten? Aardappels, groenten, gekookt en vlees. Ja, vlees en groenten gekookt wel. Aardappels gekookt eigenlijk alleen als mijn moeder het maakt. Of zoals gisteren bakten we aardappels, hè? Ja, dat is niet koken. Ja, dat maar, wel, maar dat is niet wel, dan is het wel de... Maar nooit zo, echt zo traditioneel bijna, hè? Dat doen we eigenlijk bijna nooit. Terwijl ik het best wel lekker vind. Mm-hmm. Gekookte aardappels? Nee, ik heb er niet zo heel... Ja, ik lust het wel. Ik vind het wel lekker als dus je daarna bijvoorbeeld gaat kruiden of zo, weet je wel. Met curry, met peper, een klein beetje zout. Weet je. Dan vind ik het wel oké, maar anders dan gewoon zo saai. Alleen aardappels en jus of zo, ja, dat heb ik niet. Nee, ik ook niet. Nee, ik ook niet. Hebben jullie ook dagen dat je alles eet wat los en vast zit? Hele zak chips, chocolade en snoep? Nooit de hele dag. Nee.
Het is vaak een momentum dan? Ja, klopt. Dus bijvoorbeeld stel op vrijdagavond hebben we weekend. Dan kan ik best wel gewoon echt een gedeelte. Ik eet ook bijna nooit een hele zak chips, maar gewoon een gedeelte. Ja, ik ook. En dan drink ik daar bijvoorbeeld gewoon lekker een biertje bij, dat wel. Maar ik probeer altijd, zeg maar, na zo'n moment ook gelijk weer het wel op te laten volgen door een andere keuze, door een betere keuze, zeg maar. Zodat ik er ook niet in blijf hangen, dat ik 3-4 momenten achter elkaar pak die... Je vindt alles lekker, hè? Het is een thee of zo. Ja. Nee, ja. Dus dat is hoe ik het doe voor mezelf, weet je. Ik vind het dan prima om lekkere chips of een keer friet of een keer pizza of zoiets te eten. Maar dan ben ik daarna ook weer oké. En dan ga ik gewoon weer bij wijze van de volgende dag door met een yoghurtje of een havermoutje of zo. Ja. Heb jij trouwens ook. Ja, hetzelfde eigenlijk voor mij. Ook al ik heb niet dat ik zeg maar een hele zak chips eet en daarna denk, oh, laat ik ook nog even een zak drop eten of zo, zeg maar. Nee. Maar tuurlijk eten wij ook chips en eten we ook drop. Alleen niet de combinatie van allebei bij elkaar en dan helemaal als een soort van alles tegelijk. Dat niet. Nee, maar dat is ook hetgeen wat we eigenlijk juist altijd binnen Nieuw Verband maar uit willen dragen. Dat het prima is om lekker te snacken. Prima is om af en toe een chipje op de bank met een wijntje erbij. Maar zolang je die portiecontrole gewoon goed houdt. Dus dat betekent niet dat je alleen maar één handje mag. Maar je kan af en toe echt wel wat meer nemen. Maar het en, zeg maar. Dat is juist hetgeen wat je dus niet wil. En als je die balans hebt, dan doe je dat ook niet zomaar, zeg maar. Omdat je ook gewoon genoeg hebt dan. Ik vind dit trouwens wel minder. Het is een bruine boterham met sla en... Ja, het lijkt alsof je een soort van boterham met pindakaas met sla eet. Mm. Wat hadden we nog meer? Mm. Oh, zalm. Soepbroodje. Er staat er op soep, ik weet niet wat het is. Het is dit. Ja, dit is die salm, maar ik ben daar zelf niet door. Ik weet het niet meer. Jij hebt toch geen... Ik weet het al. Weet je wat dit is? Hoort bij de soep zeker. Dit hoort bij de soep. Mm. Oh. Oh, kijk. Nou, die bewaren we wel, denk ik. Of niet zijn die hebben. Ik ga nog lekker verder met soep. Maar wat hebben we nog? Een salm, heb je die al op? Toch wel lekker. Hm? Heb jij salm al op? Die zit bijna... Ik eet hier zo. Even kijken. Oh ja. Een van de meest gestelde vragen. Wat denk je dat die is? Over ons seksleven? Ja, dat stond er ook in. Inderdaad. Veel, hè? Ja, die stond er ook een paar keer in. Hoe ons seksleven is en hoe we dat allemaal doen met kinderen, et cetera. Nee, een van de meest gestelde vragen was of wij nog een vierde kindje willen. Oh, echt? Ja. Die vraag die had ik al wel verwacht. Ik zag, zeg maar, toen ik de sticker had geplaatst, zag ik hem eigenlijk al meteen voorbij komen. En hij staat er heel vaak in, die vraag. Ja, Ed, willen wij dat? Ja, ik stiekem toch wel. Ja, ik zou het heel graag willen. Maar daar hebben we het al over gehad. Niet heel uitgebreid, omdat we dachten, we laten het eerst maar eens gewoon lekker rusten. En we zien het wel. Maar als het ooit zou kunnen, ik zou dat wel, ja. Maar ik zou eigenlijk wel willen, dat heb ik al vaker gezegd, dat dan de kindjes... de school zijn, alle drie. Zodat je dan wel iets meer rust hebt. Alhoewel, ik vraag me af of het ooit rustiger wordt, maar nee. Toch. Ik denk dat ik het niet aan kan. Nee? Nee. Nee. Het is heel gek dat je in anderhalve zwangerschap 3 kinderen hebt gekregen. Waardoor die wens om ooit nog zwanger te zijn en dat een keer in een hele positieve zin mee te maken, die is er dus wel. Alleen om nou echt nog een keer die hele fase, ook met het idee dat je denkt, oké, misschien zou het alweer een tweeling zijn, dat kan natuurlijk. Dat heb ik dan weer dat ik denk, nee, dat is goed zo. En het is zoveel op dit moment. Ik vind het hebben van 3 kleine kinderen die alle 3 nog niet naar school gaan, de oudste dan nu natuurlijk bijna. Ja, vind ik echt heftig gewoon. Dus weinig rust, heel regelmatig nachten die slecht zijn, weinig ontspanning, altijd wel iets, altijd wel of eentje ziek, of ze hebben ruzie, of er is er weer een gevallen, of er heeft er weer een honger, of gepoept, of geplast, natte kleren. Ja, dat vind ik gewoon heftig. Maar stel nou dat ze allemaal straks op school zitten, dan, ja, maar dan wordt dat heb toch... Je dat... En dan krijgen we er weer 2. Nee, ja, ja, dat kan, maar ja. Ja, die kans is natuurlijk verhoudingsgewijs wel klein. Ja. Maar je weet het niet. Zou ook wel tof zijn, toch? Nee. 2 van die kleine jongetjes nog bij of zo, weet je. 2 van die ukkies. Als ze dan net zo gemakkelijk zijn als Charlie, dan komt alles goed. Maar wat Charlie is echt heel gemakkelijk. Echt.
Die slaapt. De prinses op de echt. Ja, ja. Nu heeft ze wel door als ze wil eten dat ze dan zo heel hard lopen schreeuwen. Ja, dat is heel grappig. Nu lopen er allemaal mensen hier voor langs. Ja, apart. Die zullen echt denken, wat zijn die wat zijn mensen aan het doen? Doen? Onze ramen beslaan ook helemaal. Ja, dat hele andere klopt, dingen. Ja. Om even terug te komen op ons seksleven. We zijn, ja. Maar, ik ben helemaal van apropos. Wat wil ik zeggen? Nou, we hadden het ook. We hadden het over Charlie, dat het zo gemakkelijk kind was. Oh ja, dat en daarvoor ja. Hadden we het over een vierde kindje. Oh ja, dus het antwoord op de vraag is, we zijn het er nog niet helemaal over eens. En we zijn er nog niet helemaal over uit. Maar ik zal in ieder geval niet zeggen van, nee, zeker weten we nooit meer. Nee, dat niet. Maar ik denk dat het gewoon niet aankomt. En ik vind het ook wel wat. Want het is best wel echt een hele aanslag op je lichaam natuurlijk. Herstellen na een zwangerschap is ook kan best wel heftig zijn. Nou, zeker naar die laatste ook. Hè? Ja, en jij nu ben ik weer helemaal hersteld. Aan de andere kant, weet je, het is allemaal nog best wel vers. Dus misschien als ik dan een paar jaar verder ben, denk ik daar ook weer anders over. Oh, ik zou het wel willen. Oh. Zie ik jou nog een keertje met zo'n hele grote buik. Vind ik altijd heel mooi. Ja, hè? Mooi hè. Heel mooi. Was ook nog een van de vele vragen. Ik weet niet hoe met jou zit, maar ik zit echt vol. Ja? Ja. Oh. Ja, die sentence was keer 3, hè? Ja, dat is waar, ja. Dus niet ja. Één boterham of zo, dan 3, maar dan met heel veel beleggen ertussen. Oh ja, dit was ook een mooie vraag. Even kijken. Over opvoeden. Wat hoop je dat je kids over jou als ouders zeggen als ze 25 zijn? Jij moet gewoon lachen. Omdat ik het gewoon grappig vind of zo, hoe ik dan nu over mijn ouders denk. Ja, nu je ouder bent, beredeneer je gewoon anders. En kijk je gewoon anders terug op die tijd dan dat je op het momentum zelf in die tijd zat als kind. Ja. En vooral in je puberteit, als ik naar mezelf kijk. Maar hoe hoop je dat kinderen later over ons praten? Als ze ouder zijn? Nou, ik hoop in ieder geval dat ze zich 1. Altijd veilig bij ons hebben gevoeld. 2. Dat ze altijd het gevoel hadden dat ze mochten zijn wie ze willen zijn. Dat ze zich gelukkig voelen, grotendeels. Je bent natuurlijk niet altijd gelukkig. Maar ik hoop wel dat ze zich gelukkig voelen doordat ze een stabiele basis hebben meegekregen vanuit huis. Dat hoop ik. En dat ze het gewoon, dat ze het ook gezellig vinden bij ons. Dat ze graag bij ons thuis komen. Lekker eten. Lekker gezellig. Ja, dat hoop ik. Dus die gezelligheid, geborgenheid, veilige thuis. Een stabiele basis in het stukje zelfontwikkeling qua veerkracht, zeg maar. Dat hoop ik dat ik ze dat mee kan geven. Waardoor ze blij ook zijn met zichzelf. En vooral met wie ze zijn. Precies dat stukje inderdaad. Ja, dat stukje acceptatie vind ik wel heel belangrijk. Ja. En dat ook dat alles, want dat vind ik in deze maatschappij in de huidige tijd wel het geval. Dat alles een soort van ideaal, perfect moet zijn. Dat het gewoon goed is, zeg maar, weet je. Dat het niet altijd beter, groter, mooier, wat dan ook moet. En dat zit er natuurlijk weer in acceptatie. Ja. Dat vind ik zelf belangrijk, dat ze een soort van rust daarin vinden. En dat wij ze dat een soort van mee kunnen geven, dat het gewoon goed is. Vind ik belangrijk. Ja, of als ze dat dus niet voelen, dat ze dan dus gaan kijken naar wat ze kunnen doen om dat dan toch te realiseren. Ja, dat hoop dat wij ze ook daarbij kunnen helpen natuurlijk. Al dan niet dat ze zelf die keuze kunnen maken om daarin dan hulp te zoeken. Maar ja. Ja. Nou, ik wil vooral dat ze terugkijken op een, overal gezien, op een mooie, fijne tijd die ze hebben gehad thuis. Alvorens ze de deur uit gingen en 25 zijn, zeg maar. En dat ze daarin gewoon... God weet wat ze er allemaal uitspoken, hè, als ze zo oud zijn. Ja, dat moet je allemaal niet willen weten. Nee. Dat is misschien allemaal... maar goed ook, dat, ze, dat sommige ouders en mijn ouders dat ook allemaal niet jij weten. Jij was ook niet echt de meest ideale zoon wat dat betreft, ja. Ga je dat nou volle naad hier zo beeld zeggen tegen al jouw kijkers? Ja, is toch. Nee, ik was wel moeilijk, ja. Maar ook vooral wel lastig voor mezelf. Dat is het misschien meer. Oh. Waardoor je dan ook lastig bent meer voor je ouders. Ja. Ja, ik heb natuurlijk ook best wel wat meegemaakt, Kimberly. Dat is waar, Eddie. Ik heb wel een rugzak. Dat is waar. Een backpack. Maar ik denk dat iedereen dat wel heeft. En dat iedereen in een tijd er wel op zijn manier of haar manier anders is geweest dan hij of zij nu is. Denk je niet? Ja, klopt. Ja. Wat eet je? Zit jij nog niet vol? Nee. Is het echt lekker te genieten? Ja, ik ben gewoon echt vol. Ik heb ook nog niet veel gegeten. Maar zoveel heb je er nog niet op. Misschien dat het wel. Ik zie jou gewoon met een broodje zitten. Ik heb het idee dat jij al best wel veel gegeten hebt. Ga zo mee hoor. Wat eet je het liefst op cheat day? Mag ik ook een slokje?
Zeker. Wil je me even opdraaien, want ik heb één hand. Hier, prinses. Cheat day. Ja. Prinses, onze huisvriend noemt mij altijd de man in de relatie. Niet dat Ed nou per se de vrouw is. En dat vindt ze zo leuk. Maar hij zegt altijd dat ik een beetje de man ben in een relatie. Ja, hij analyseert het en hij vindt iemand... dat Kimmy wel wat meer mannelijke trekjes heeft. Ja, ik ben ook zo iemand die dan bijvoorbeeld als bij ons de interieurverzorgster, schoonmaakster komt om het huis te poetsen. Dat ik dan gewoon lekker andere dingen ga doen, maar ook niet mee ga helpen ofzo. Dat vindt hij ook heel grappig. Laatst lagen wij gewoon op bed. En was ons kind, onze zoon, ramels gewoon beneden met ja. En toen lagen wij gewoon niet in bed dingen te doen, maar gewoon te chillen. Nee, dat... Gewoon te chillen, zeg maar. Dat was vorige week, toch? De week ervoor. Van de vakantie. En toen, op dat moment belden wij onze... Ja, oh ja, daar ging trouwens ook nog een vraag over. Hè, waarom onze huisvriend zo vaak bij ons is. Oh ja, valt wel mee eigenlijk de laatste tijd. Ja. Ja, hij is nou, een beetje beu. Maar even, zeg maar, meer in context. Het is dus zo... Het was zo dat... Ramos is echt helemaal gek op onze schoonmaakster. Die vindt haar helemaal geweldig. Dus ook, die doet thuis. Altijd mee. Is, hè? Wij ook. Ja, wij vinden haar ook geweldig. Top 5. Maar dus hij wil altijd met haar meedoen en de meiden lagen op bed en toen gingen zij beneden schoonmaken en toen dachten wij, nou weet je, dan gaan wij gewoon naar boven. Maar ja, dan ga ik niet boven op de overloop zitten of zo. Dus toen zijn we boven, ja, op bed, hè. Maar normaal helpt iemand ook een soort van op bed gaan liggen. Mee met, hè. Nee, maar ik niet, daar heb ik dan helemaal geen zin in. Nee, dat weet ik. Ik ben gewoon, als je het hebt over kwaliteiten, ja, ik ben daar gewoon niet goed in. Ik hou niet van, ik ben gewoon niet echt het type huisvrouw wat dat betreft. Ja. Dat maakt misschien jou dan ook wel mannelijk volgens ons huisvriend. Ja, onder andere, ja. Onder andere, denk ik. Vinden jullie het nooit lastig dat jullie naast 3 kindjes ook nog een druk bedrijf hebben samen? Oh, wacht, die vraag had eigenlijk al beantwoord, hè? Maar nee, ik vind het eigenlijk alleen maar fijn. Ik zou echt geen betere collega kunnen wensen. Ah, oh, dat is lief. Nee, dat is toch zo? Ja, nee, ja, ik heb precies hetzelfde. Wat een slijm hier, hè? Oh, staan er nog leuke vragen in? Ja, er zijn heel veel vragen volgens mij. Ja, ik weet het, maar ik meer zit ook... Er even te scrollen. Er staat voor de 80.000ste keer in waar mijn pyjama van is. Of een veetje. Die vraag die krijg ik echt elke dag volgens mij. Ik heb precies hetzelfde. Hij heeft nu dezelfde. De mannen. Ik heb een kriebeltje. Van veetje is die. Veetje. Zit heerlijk trouwens. Ja. Als je hem eenmaal hebt. Ja, je moet hem altijd 1 maat groot kopen is de tip. Dan zit hij lekker om je lichaam. Nee, ik heb even... Of hij nog stond... Oh ja, of we nog gaan trouwen. Die stond er ook in. Ja. Dan moet je niet bij mij zijn. Dan moet je bij Ed zijn. Nou, we hadden het laatst, wanneer was het? 2 weken geleden had ik het nog over. Ik zou dat wel echt heel graag willen ofzo. Mm-hmm. Maar ik weet niet of ik dat nu al wil. Maar ik wil het wel. Ja, ik wil het ook wel. Nee, ik wil het wel. Toch wel? Ja, ik zie dat wel voor me ofzo. En wat het misschien ook wel is, nu op dit moment, daar hebben we toen over gehad, toen zei ik van ja, op dit moment hebben we alles. Mm-hmm. Ja, kindjes, ouders, familie, et cetera. Al onze dierbaren zijn nog bij ons. Het is wel een mooi moment om ook het met al die mensen in je directe omgeving te vieren of zo. Mm-hmm. Maar daar vertrouw je natuurlijk niet. Maar dat is wel dat was wel wat ik dacht, oh ja, het is wel mooi om dat misschien nu te doen. Ik weet natuurlijk niet hoe het over 5 of 10 jaar is. Mm-hmm. Dan kan het leven er weer heel anders uitzien. Ook in onze relatie trouwens. Maar ervan uitgaan dat het goed gaat. Hè? Je weet het maar nooit. Je weet het nooit. Kan kop of munt zijn. Ja, dan hebben we wel echt een groot probleem als dat het geval is. Zo echt, hè? Ja. Vind je het lastig om het gezicht te zijn van je bedrijf? Vind je dat lastig, hè? Nou, ik ben meer achter de schermen dan... Ja, jij bent constant met je gezicht inderdaad in beeld. Nee, ik vind het niet lastig, want het is eigenlijk... Uiteindelijk gewoon zo gegroeid. Ik heb nooit bedacht van... laat ik eens gaan kijken of dat ik zeg maar een merkbedrijf kan opzetten... en daar dan zelf het gezicht van worden, zeg maar. Zo is het niet gegaan. Het is gewoon meer vanuit... een soort van passie begonnen. Heel erg klein. Met een paar online sessies in mijn kamertje... toen wij nog in een appartement in Breda woonden... En zo is dat stap voor stap zeg maar steeds groter geworden, nieuw voor mama. Maar ja, niet echt het idee ooit gehad van ik ga het gezicht van mijn eigen bedrijf worden. Nee, en ik vind het ook niet erg omdat het gewoon zo is gelopen en eigenlijk alleen maar leuk is. Ja. Ja, inmiddels is het wel heel druk. Dan hebben we eigenlijk wel wat meer mensen nodig. Ja, daar gaan ook heel veel vragen over hoe we dat allemaal doen. Ja.
Soms weten we dat zelf ook niet en zeggen we altijd tegen elkaar. Een nieuw verband is veel groter dan wij samen. En dat is ook echt zo. We zijn nog steeds op zoek naar de rechterhand die ons daarin goed kan ondersteunen. Eigenlijk. Ondersteunen en assisteren, et cetera. Maar dat is vooralsnog nog niet helemaal gelukt. Dus mocht je nu kijken en denken, ik wil heel graag solliciteren. Of ik wil heel graag meedoen. Dat zouden we super leuk vinden. Ja. Laat het gerust weten. Ik denk dat we zo ook alweer aan het werk moeten, hè, schat? Ja. Ik vind je mukbang een heel goed idee, maar er staan nog heel veel mailtjes open. Hij moet ook wel gewerkt worden. En die mensen willen ook nog wel voor 1 januari denk ik een antwoord. Ja, ik denk dat dit hem ook wel was. Oh, de laatste. Wat is jullie favoriete kookboek? Ja, die van onszelf. Wat denk je? Het slanke receptenboek voor moeders. Ja. Huizenjacht zie ik nog. Ja, huizenjacht, maar die heb ik vorige week in mijn vlog al. Ah, oké. Dus, hebben we een beetje geparkeerd. Dus, ja, we hebben het ene kant geparkeerd. We kijken wel. We gaan dan weer ergens kijken. Maar ook weer niet met 100% vol overgave. We weten gewoon nog niet helemaal wat we willen. En we moeten gewoon nog even wachten totdat we ook daar een duidelijkheid hebben, denk ik. Ja, dat denk ik ook. Wat zijn jullie doelen voor 2021? Oké, daar gaan we gewoon mee afsluiten. Ed en ik stellen elk jaar doelen op voor onszelf. Dingen die we willen realiseren. Dingen die we willen veranderen ten opzichte van het jaar dat is geweest. Ja, pak maar, want ik zit nu ook in één keer zo vol. Dat hebben we grotendeels al gedaan op dit moment. En we onderscheiden dan eigenlijk privé, in gezin en persoonlijk en werk. Dus we stellen zakelijke doelen op. Met dingen die we heel erg tof vinden om te doen. Waarvan we denken van, hey, dit past echt heel goed bij Nieuw Verband. Maar dat willen we nog gaan uitbreiden. Er staat voor 2021 een heel groot project voor Nieuw Verband op de planning. Echt, net als toen bij de supplementen, hadden wij allebei zoiets van, dit is hetgeen wat echt soort van ontbreekt. En dat moet er gewoon nog bij. Is hetgeen wat we in 2021 gaan doen ook een heel groot project. Waarvan wij denken van, dit moet gewoon bij Nieuw Verband. Je hebt er nul zin in, hè? Ja. Oh, ja, ik heb er wel zin in, maar het moet nog wel even wachten. Want we moeten eerst heel even een beetje rust en ruimte creëren. En dus een goede rechterhand hebben. En persoonlijk gezien, familiair gezien, hebben we ook dingen opgesteld. Ja, dat zijn niet echt doelen. Dat zijn meer dingen die we gewoon... We maken een soort van onderscheid in doelen en in dingen die we graag willen doen. Ja, vol. En iets van de dingen die we graag willen doen is gewoon met onze kindjes meer 1-op-1 quality time. Dus bijvoorbeeld een nachtje weg met Ramos alleen of een dagje. Of met Bobby en Charlie samen of afzonderlijk van Bobby en Charlie. Dus dat we uiteindelijk daarmee gewoon meer ruimte creëren. En dat willen we ook voor onszelf doorvoeren. Klinkt natuurlijk super simpel, maar dat werkt alleen als je erover nadenkt van tevoren en het bespreekt en inplant en ook daadwerkelijk gaat doen. Want anders dan blijft het een goed idee. En dan blijft het erbij. En zelfs met een doel natuurlijk. De doelen zijn natuurlijk wat uitgebreider. En daarin maken we ook een onderscheid in bijvoorbeeld een doelstelling op zakelijk vlak. En daarin eigenlijk ook privé vlak waar je gewoon echt naartoe wil. Ik denk altijd als je geen doelen stelt of geen actiepunten bedenkt voor wat je wil aanpassen. Dan is het een soort van, hoe noem ik dat altijd? Een soort routekaart waarin je dus wel allerlei dingen gaat doen, maar niet heel concreet. Niet dat alles planbaar is in het leven, maar het is wel goed om een bepaalde focus te hebben, zodat je dan daar het komende jaar gericht aan gaat werken. Ja. Dat geldt met heel veel doelstellingen natuurlijk, met heel veel dingen. Kan je ook letterlijk vertalen op nieuw hoeveel mama, afvallen, shapen, et cetera. Maar ik vind dat wel altijd belangrijk. Dus vandaar dat we dat ook doen. Wat is er? Zit je even lachen? Nee, ik moet gewoon even lachen, want wij zitten hier in een auto die is helemaal beslagen. En het ziet er gewoon een beetje raar uit. Dus zo, en er lopen ook mensen langs. En die zitten dan zo te kijken van wat doen die? Ja, sorry. Ik was even Er een visueel beeld bij. Ik was heel even afgedwaald in mijn gedachten. Oh. Maar goed. Nou, dat stukje was het over doelen. Ja. En over de beslagen ruiten hier. Wij zijn aan het werk. Ja, we gaan aan het werk. Wil je nog een hapje? Nee, ik zit echt heel vol. Ik ben benieuwd trouwens wat jullie hier nou van vonden. Ja, of je het leuk ook. Vond of niet. Vind je dit nou leuk of denk je van nou... Denk van, nou, ik heb jullie wel genoeg zien smakken in die auto. Dat doen we niet nog een keer, hè? Het zou kunnen. Oh, ja. Zal ik maar gewoon even nog als allerlaatste iets gewoon heel eerlijk vertellen over de Nieuw Verband Mama Vlogs? Zal ik dat gewoon eerlijk, waar ik het ook met jou over had gehad, dat ik dat gewoon toch eerlijk vertel? Ja, doe maar. Ik weet niet wat je precies wilde vertellen. Nou, waar ik het toch van de week over had, dat...
de laatste, ik ben natuurlijk de laatste weken wat meer afwezig geweest met, ik heb gewoon 3 weken niet geüpload. Vorige week is er wel een vlog online gekomen en deze week dus geen vlog, maar een mukbang. En dat heeft onder andere de reden omdat wij dus echt heel, heel, heel erg druk zijn geweest in de afgelopen tijd. En merkte ik gewoon dat als ik dan vrij was, dat ik gewoon wat meer tijd voor mezelf en rust nodig had. In plaats van dan juist te gaan vloggen. En in sommige weken is het heel leuk om ook de werkweken mee te nemen qua vloggen. Maar dat is niet altijd. Het ziet er bij ons niet heel spannend uit. Er gebeuren in die zin voor buitenstaanders niet echt hele spannende dingen. Dus is het ook heel leuk om jullie mee te nemen in mijn vrije tijd. Maar goed, dan ben ik dus wel met camera. Dus vandaar dat de afgelopen week wat minder online is gekomen. En ik ben nog een beetje aan het uitzoeken voor mezelf, als ik gewoon heel eerlijk ben. Wat dan handig is. Of het handig is om gewoon toch jullie dan maar vaker ook in mijn werkweek mee te nemen. Zodat er wel elke week een vlog online komt. Of dat ik zeg, ik ga toch ietsje onregelmatiger vloggen. Maar dan wel alleen op de momenten waarvan ik denk dat het echt leuk is om te zien. Of inhoudelijke misschien dit soort dingen. Ja, misschien dat. Dus dat weet ik niet zo goed, zeg maar. Misschien als je daar maar een tip hebt of je voorkeur of zo, dan laat het me weten. Ik ben daar gewoon een beetje mee aan het stoeien in mijn hoofd. Wat ik daar nou in wil en wat haalbaar is. En of dan, ja, dat zeg maar. Ja, toch? Ja, nee, zeker. Oké. Nou, wij gaan lekker omwisselen, want we gaan naar huis. En ik dacht, misschien kan jij rijden. Nee, natuurlijk, dat doe ik. We wisselen om. Kindje heen, niet terug. Oké. Dankjewel voor het kijken naar deze mukbang. Zo, die laat ik lekker buiten staan. Ik zou zeggen, tot de volgende keer. Wil je ook nog iets zeggen? Huh? Wil jij ook nog iets zeggen? Oh, ik moet doei zeggen. Doei. Dankjewel voor het kijken. Het is tussen je tanden. Ja, dat heb je als je 3 stokbroodjes gaat eten. Tot de volgende keer. Doei. Doei. Jij dacht, ik ga even in onze nieuwe auto. Gewoon, daar kan ik echt niet tegen. 3 kruimeltjes. Nou, ik weet het niet, Kim. Nee, ja, hallo, kijk wat jij hebt gedaan. Daar ligt 1 kruimel, inderdaad. Er ligt ei, ligt van alles hier. Echt? Ik vind het niet leuk, hoor. Nee? Nee. Oh. Oké.